Je hebt in PowerPoint een afbeelding zoals dit, die je vaker nodig hebt. Bijvoorbeeld omdat je dit wilt maken. Je kunt kopiëren en plakken. Selecteren, kopiëren, bijvoorbeeld met Ctrl-C, en dan plakken, bijvoorbeeld met Ctrl-V. Daarna sleep je nog op de goede plek. Kies je nog een keer voor plakken, Ctrl-V, sleep je hem weer naar de goede plek. En op die manier kun je dat herhalen. Handiger is in dit soort situaties dupliceren. Kopiëren en plakken in één keer. Je selecteert en kiest voor dupliceren. Je vindt dat hier bij start, bij de knop kopiëren, maar dan het menu dupliceren. Zie je Ctrl-D, de sneltoets? Het is meteen geplakt. Je sleept het naar de gewenste plek. En daarna dupliceer je nog een keer. Ctrl-D. En nog een keer. En nog een keer. En nog een keer. En nog een keer. Super handig. Dit werkt niet alleen in PowerPoint, maar ook voor objecten zoals afbeeldingen, pictogrammen en grafieken in Excel en Word.